volg je alle weekend de ontwikkelings bij Aquazoo in Ljouwert. Hier komt er een groep flamingo's aan. En die bin op Datewest. En de schildpad moet alle jaar een piltje hebben. Maar een schildpad eet net zomaar een piltje. En bij de bouw van het ijsberenverblijf komen we een veenlaagje in. Dat wordt gewoon uitperst door die veenlaag in het gat. Ben je aan het doen, Tammo? Ik ben even aan het spuiten. Oh, en de boel even schoonmaken. Ja. En van Gerben op de technische dienst is er ook weer een nieuwe dag vol uitdagingen. In de werkplaats een beetje uitrommen. En dan beginnen we met de klusjes. Wat gaat wel je programma staan hier? Zullen we aan eerst het filterhoes, even de pomp, even een filter hier, het water, zodat er wel wat meer stroomt. En dan pakken we de oorklusjes op. Okay. Ja, boom plakken, hekje maatje, van alles, ja. Maar de bus is nog net zo lang, toch? Nee. Hoe zit dat? Weer sinds 1 april. Oké. Geen grapje eigenlijk, hè? Geen grap. Dat is geen grap, nee. Gerben werkt fulltime op de technische dienst en lost al je problemen op. Bij zijn ochtendritueel jaren de filters van Aquazoo. Het wetter uit de wielen. Je hebt er ook grote filters in, hè? Maar die moeten wel trosspield worden, anders is er net genoeg trosstroming. En hier zet Gerben de druk weer op het systeem. Vanuit de bron streamt het water door het hele park heen. Hier zit weer een overloop op. Maar wij even dagelijks even zien dat er net zo stap is. Ja, dan stroomt het door. En dan komt het lekker aan. En dat is kierig. En de kleinklauwotters houden het ook een beetje in de gaten, dat het waterpeil nog wel oké is. Ja. En bij het Maki-verblijf is er een doorstikken. Die moet wel vaart zien fixt worden dat het park open gaat. Oh, zo. Dan had je een kier. Dan haal je de apen uit. Ja. Ja, dan mag je die wonder verrichten. Ja, dan kom ik goed. Ja. We redden mij. Ja. Achterin. Björn en Wouter zijn aan de slag bij de schildpadden. De schildpadden krijgen nou een pilletje tegen de bacteriën. Laatst uit het mestonderzoek wat we hebben gedaan is naar voren gekomen dat ze positief zijn voor een aantal bacteriën. Nou, en die bacteriën zien we liever niet, dus dan krijgen ze daar medicijnen voor. 8-1 Anton Eduard. Ze zijn niet zo goed uit elkaar te houden dat je precies weet wie je allemaal hebt gehad. Nou, en daar komen de chips weer heel erg handig naar voren, dat we dus kunnen zien wie hebben we gehad en wie niet. Nou, dat is weer 1 tablet. Het is alleen zo dat een schildpad eet niet zomaar even een pilletje 1, 2, 3 op. Nou, dan vermalen wij dat pilletje, mengen we met wat water aan en dan kunnen wij dat mooi met een grote naald in de bek spuiten. En dan slikken ze dat door. Ja, ik weet het is niet lekker. Rustig, rustig. Gewoon slikken. Goed zo, slikken. Ja. Het gaat op gewicht. Dus daarom wegen wij ieder dier nou afzonderlijk. Dat we precies kunnen zien welke dosering we nodig hebben. Kom. Ze hebben mij nog nooit in mijn vinger gebeten. Echt gelukkig zijn het ook geen echte vleeseters. Maar ik weet wel dat ze ontzettend hard kunnen bijten. Dus ik zorg wel dat ik mijn vingers niet ertussen heb. Ja, ik heb nog wel meer trucjes voor je hoor, meneer de schildpad. Goed zo. Yep. Dank je. Nou krijgen ze medicatie, de schildpadden. In een paar weken laten we even die medicatie zijn werking doen. En dan doen wij weer een onderzoek, een mestonderzoek. Stel dat ze toch weer positief zijn, dan gaan we eens kijken van, ja, moeten we misschien niet met een ander medicijn gaan werken? Of kijken, waar ligt de oorzaak? Mooi. Een dikke 2 maand lien maken Fred Vogelaars bekend dat dit terrein flink over de kop hellen wordt. Want hier komt het nieuwe ijsberenverblijf van Aquazoo. Maar ja, je ziet wel wat het voor een troosteloze bende is nu. En dit wordt straks allemaal gladgeschoven en dan gaan we het weer van het schrappen van opbouwen.
Het terrein is nou leeg, maar de bouw zit even stil, want er klopt iets net met de bjemmen en de tekenings. Nou, als je de tekening, die er wie, die houdt geen rekening met de BM-spul. En die zei gewoon één groot vlak terrein. Maar ja, dat is de bedoeling net. Zodat ze er verderop net zien dat de BM bestaan blijven maken. Nee. Maar die willen ze bestaan laten. Dus daar maar wat waren omheen bouwen nou. Ja. En ik heb me net zeggen van weer hoe zal het er maar uit, zo werkt het net. Want dan schuiven we het gewoon op. Alleen je moet het model intact houden, want het is allemaal in productie. Dus je kunt nou nu zeggen... Komt hij er zo diep in, Fred? Ja, zo diep komt hij volgens de tekening nu. Je moet zo zien, het hart van de glas in kijk, zit dan hier. Dus dat is allemaal overbodige luxe, dat is voor het graven. Moet je kijken wat een dun verblijf je hebt. Dan moet echt gewoon, daar moet het uitkomen. We moeten ons aanpassen aan de realiteit. Dit is het terrein, dit is wat we hebben en daar moeten we het mee doen. Ja. En dan moeten we het maar zo zetten dat het past. En dan komt het goed. En dan komt het goed. Ja. Er dus dat was... kruis op bomen die eventueel... Nee. Dat zijn eigenlijk bomen die in de weg staan op basis van de tekening zoals die van oorsprong was. Ja. Maar die bomen die blijven allemaal staan natuurlijk, want wij passen het verblijf gewoon aan de natuur. Dus ja. Ja, uit Martin, want dat zakt daar ergens in, hè. Het wordt wel vastgelegd nu. En dan meten we het hele plan meten we op na 1. En dan zetten we alles op na uit in het plan en dan zetten we na je weekend die boom, zak gewoon wat meid. Na je weekend dan geeft het echt los. Ja, dan maar we zeggen weer van zo wel wat ha. En dan maar we gaan gaan. Met Noorden gaan we gaan. Ja, komt het nog wel klaar voor eind juni? Toen had ik geen uitspraak over te doen. Maar je komt net terug van een lange reis. Ja, net een ritje gemaakt naar Avifauna in Alphen aan de Rijn. Om 4 mannen flamingo's op te halen. Ja, en wat hebben die mannen daar gedaan? Nou, die mannen die zijn er eigenlijk geweest om te daten. We hadden hier afgelopen jaar 10 flamingo's, 6 mannen en 4 vrouwen. En die hebben we allemaal naar Avifauna gebracht. Daar hebben ze koppeltjes mogen vormen. En nu is het eigenlijk zo dat deze 4 mannen die zijn overgebleven. Die hebben geen vrouwtje kunnen vinden daar. Dus wij vangen de vrijgezelle mannen als het ware op. Moeten ze binnen blijven, hè? Ja, blijven ze even een paar dagen binnen. En als ze dan gewend zijn, dan kunnen ze straks mooi hier het grote plas op. Dat is geen probleem. Het duurt altijd eventjes voordat ze weer gewend zijn, moeten even goed gaan eten. Helemaal geen probleem, na 2 dagen dan eten ze weer goed en dan kunnen ze lekker de zon in. Mm-hmm. Komen de andere 2. Ja. En maar wat betekent dat verder nu voor deze mannen? Dat ze hier weer een jaar moeten wachten? Nee, ze blijven gewoon lekker hier. En binnenkort krijgen we ook nog uit een ander park nog wat dwergflamingo's erbij. En die kunnen hier gewoon lekker met elkaar in een familie leven. Flamingo's die vormen in principe koppeltjes voor het leven. Okay. Dus dat betekent dat deze dus inderdaad gewoon over zijn. Waar jullie nog niet eens geboren. Dat klopt. Toen was ik al dwergjes aan het broeden. In welk park? Nooit gewoon. Het is Letwen, dus het worden 3 pizza's. Smakelijk, hè? Ja, dankjewel. Dan blijkt er bij het ijsberenverblijf nog een bouwverrassing te wezen. Ze zijn hier omgraven en toen dachten ze dat het de 50, 60 centimeter is hier. En je zou een paar proefgatjes doen, dat kun je hier rondom wel zien. Ja. En dan bleek dat de verste 2 meter 10 zit. Wat is dat, de verste? Nou, de verste dat is eigenlijk de huddelaag waar je bouwen kennen. Ja. En dat moet wel sterker aanwijzen in verband met de carnivoren die hier komen, die ijsberen. Dus het moet sterker aanwijzen dat ze zijn hoorn drukken en dat het steenbloed. Daar hebben we nu 2 meter 10 naar de verste tak erover en dan plaatsen we zandverbetering. Dat houdt in dat er gewoon zon inbracht wordt, 20 laagjes wordt ontrillen. En dat is dan de stabiliteit van het heer- en damesverblijf. Het water wordt gewoon uitperst door die veenlaag in het gat. De bouw lijkt nog net echt voor op schema. En deze turflaag veroort de bouwplan weer Hielendal. Wij hebben vorige week, toen het geconstateerd wordt, hebben wij behoorlijk met elkaar overleg gehad op afstand. En gezegd, nou, dan gaan we het zo doen. En daar ben ik wel blij mee. Dus dat betekent ook dat we daar eigenlijk geen vertraging in oplopen. En ik zeg altijd maar zo, zolang als er geen mensen beginnen te piepen,
ja, dan maak ik me nog niet druk dat we het niet gaan halen. We gaan morgen en vrijdag gaan we zorgen dat die 30 heipalen erin komen. En dan beginnen we maandag met de bekisting, PR-bekisting. En dan gaan we volgende week vrijdag gaan we weer starten. Als we een probleem erbij hebben waar we in het verleden nog geen rekening mee hebben gehouden. Precies. We zijn nu proberen nog steeds te achterhalen waar we last gaan krijgen. Kijk, met graven normaal zouden we geen last hebben. Alleen als het nu zo is dat we straks van allerhande beren op de weg tegenkomen en we moeten dan de vijver alsnog een meter groter gaan maken om daar een meter klei in te brengen, ja, dan zijn we zo een week kwijt. Sjoch, komende snij weer naar uw dierentuin, want dan wordt er beton te warten. Maar dan moet er wel eerst metaal en pjellende groen in. Maar de groen is drassig. En het roze pandavrouwtje krijgt gezelschap van een mansje uit Frankrijk. Studenten van Stenden organiseren een uitje van vlechtelingen naar uw dierentuin. En de makenjongen worden grutter. En verzwaarster Lisa checkt de zoens van de liedjes. Sjoch snijn op het jelloeren naar uw dierentuin.